Hey, vrienden van me. Die filmpjes blijven maar komen, hè? Dit is toch niet normaal meer? In deze aflevering heb ik afgesproken met een van de meest besproken artiesten van Nederland. Famke Louise. Soms positief en soms negatief, maar altijd in het nieuws. De afgelopen tijd was het toch een beetje stil rondom haar. Ze is namelijk moeder geworden en ze wil haar carrière een nieuwe draai geven. Ik ben benieuwd, man. Hey, Famke Louise. Hallo, hoe is het? Goed, met jou. Goed. Dit is jouw vaste kapper. Klopt, ja. Okay. En je gaat je haar in de was zetten? Of? Ik ga mijn haar wassen, een beetje feunen. Oké. Okay. Ja. Ik zal je vertellen, mijn ex-vriendin die noemde mij altijd Bram Inham. Dat is bij deze wel duidelijk. En ik heb vernomen dat ze daar iets aan kunnen doen. Ja, dus dat gaan we voor jou ook doen vandaag. Na vandaag ben ik een nieuw man. Verder gaan we het hebben over het heden, het verleden en de toekomst. Dus let's go. Let's go. Oké dan. Ik wil je laten zien dat ik de only ben. Ik heb wat jouw list. Vingers in mijn pijk als je me kust. Van Clunice, je haar, er zit een maskertje in. Goeie beeld, hè, zo. Ik vind het er geweldig uitzien. Ik denk dat we prachtige beelden hebben. Maar er zit nu een masker in je haar? Ja. En je bent veel bezig met zelfverzorging? Ja, dat wel. Ja, ik ga toch wel echt elke 2 weken eventjes naar de kapper. Okay. Ongeveer een weekje geleden, denk ik, zag ik een video van jou voorbij komen waarin je vertelde over de periode dat je kind werd geboren en dat je eigenlijk een soort van carrière draai wou maken, als ik het eigenlijk wel zo kan zeggen. Kan je vertellen waarom je die video hebt gemaakt? Nou, kijk, op het moment dat je, zeg maar, dat je moeder wordt, ik ben natuurlijk nog best wel jong, dus dan, en ik kreeg natuurlijk altijd best wel veel kritiek over me heen. Kijk, want ik was mijn muziek weer aan het oppakken. Maar ik was gewoon heel erg bang om eigenlijk weer te doen wat ik super leuk vind, snap je? Mm-hmm. Omdat ik bang was voor kritiek. Dus heb ik mezelf eigenlijk een soort van geforceerd om iets anders te gaan doen, omdat ik een soort van dacht dat dat dan minder negatieve reacties ging opwekken, wat dan geen negatief effect zou hebben op mijn zoontje of op de gezinssituatie, snap je? Ik dacht van, nu ben ik volwassen, nu moet ik ook volwassen muziek maken. Ja, precies. Dus eigenlijk probeer je jezelf gewoon soort van te veranderen in een persoon die je niet bent. En daar had ik zoveel moeite mee. Zou je dan ook zeggen dat de muziek die je hebt gemaakt, die eigenlijk misschien iets te volwassen was of niet jouw stijl was, heb je daar dan spijt van? Of vind je dat dan allemaal kutnummers nu? Of? Ja, eentje daarvan wel, maar kijk, ik... Welke? Nee, dat... Ja, nee. Kijk, ik heb het uitgebracht, op dat moment stond ik erachter, snap je? Dus kijk, het is misschien niet helemaal mijn smaak. En ik heb mezelf gewoon echt geforceerd om iets te doen wat ik niet voel. En ik werd daar zo ongelukkig van. Hoe kon ik dat gewoon niet vinden? En toen heb ik toch echt wel eventjes goed nagedacht. Toen dacht ik van, ja, weet je, fuck it. Wat gaat dit me brengen eigenlijk? Niks. Ik word er een soort van ongelukkig van. En, het is niet wat je wil doen. Nee, precies. En ik wil gewoon, ik wil gewoon mezelf zijn. Als ik een keer een kronkel in mijn kop krijg van, weet je, ik denk hier zo over, dus ik spreek me gewoon uit. Dan wil ik dat gewoon kunnen doen, zonder dat ik daarover nadenk van, oh shit, ja, mijn zoontje of mijn gezin, weet je, dat soort dingen. Zou je kunnen zeggen dat je door eigenlijk alle kritiek en alle haat die je hebt gekregen de afgelopen jaren, dat je er een beetje bijna bang van was geworden en dacht van, oh, dan doe ik het wel hoe ze het wel willen of zo? Of? Ja, dat eigenlijk een beetje. Je was ook natuurlijk moeder geworden. Kan je wat vertellen over hoe dat is en hoe de bevalling was en hoe was dat voor jou? Ja. Nou, moeder zijn is superleuk. Ik bedoel, er komt zoveel leuks bij kijken. Je hebt weer een hele nieuwe uitdaging in het leven. En je leert ook jezelf weer op een hele andere manier kennen. Dus dat is ook wel echt, echt leuk. Ik ben gewoon super blij met mijn zoontje. Hij is super slim. Er wordt altijd gezegd door vrouwen, man, dat kan een bevalling niet aan. Was het echt zo pijnlijk? Nou ja, het was wel pijnlijk, maar ik heb het gedaan, dus... Je hebt het geregeld? Ja. Oké, goed. Ik moet wel zeggen... Ja, misschien is het een beetje te veel inside information, maar letterlijk. Maar ik vond op zich, zeg maar, de weeën het pijnlijk. Zeg maar, op het moment dat je... Ja, dat die, zeg maar, eruit moet je persen, dat vond ik dan een soort van... Ja, ik weet niet. Minder heftig dan het voorgebeuren? Ja. Oké. Door dit alles gebeuren, de mindere periode, het kind wordt geboren, besluit je dus nieuwe muziek, een nieuw genre. Niet echt een nieuw genre, maar eerder misschien toch een oud genre. Wat kunnen we daarvan verwachten, van de nieuwe muziek? Ja, gewoon eigenlijk wat ik altijd deed. Gewoon... Echt oude school Femke? Ja, gewoon lekker weer het randje kan opzoeken en gewoon mijn creativiteit kwijt kan. Oké. En kan je een kleine snippet, een voorbeeldje geven van wat er aan zit te komen?
Ja, best wel veel eigenlijk. Ik denk dat mijn eerste release, dat is toch wel echt rap. Ik denk dat veel mensen ook niet per se weten dat ik dat echt goed kan. Dus dat ga ik doen. En natuurlijk ook wel weer een beetje dat commerciële natuurlijk. Een kind krijgen doe je natuurlijk niet in je eentje. Daar heb je een man voor nodig. En dat is Denzel in jouw geval. Mm-hmm. Kan je wat vertellen? Hoe hebben jullie elkaar leren kennen? Ja, hoe hebben we elkaar leren kennen? En het is eigenlijk wel een soort van... Ja, toch wel hoe dat deze tijd een beetje gaat, toch? Is Instagram. Ja, precies. Okay. Ja. Jij stuurde hem een bericht of hij jou? Hij stuurde mij berichten. Ah, ja. Hij slijt in de DM en wat zei hij van... Hij was echt wel in mijn DM geslijt, ja, dat wel. Ja. En, kijk hem ervan. Nee, maar in eerste instantie had ik zoiets van, wow, oké, hij is echt knap. Dus laat ik maar gewoon even reageren. Want ik reageer nooit, hè, op dat soort dingen. Maar ik dacht bij hem wel van, ja, even kijken van wat dat is. Ik vond het wel interessant. En toen uiteindelijk ging het wat stroever, volgens mij. Waarom? Toen had ik er misschien niet meer heel erg veel zin in of zo. En toen, op een gegeven moment had ik een hond gekocht en die was aan het kwijlen. En toen kwam die weer, een soort van in mijn DM. Weer dieken, ja. Leuk hondje, leuk hondje. Ja, leuk hondje. Maar ik had dus een oproep geplaatst op Insta van als iemand mij kan helpen met mijn hond. Want hij was wagenziek en noem maar op. En ik moest naar de studio en al dat gezeik. Dus ik kon niet weg van huis. Dus als iemand me kan helpen, let me know. Toen zei hij van, wat zei jij ook alweer? Volgens mij iets van... Ja, ik ben echt super goed met honden. Ik ben de honden... De dog whisperer. Ja, precies. Ja, dat zei hij. Ja. Ga ik onthouden, man. Shit. Ja, precies. Dus, en toen dacht ik echt van... Want ik was echt in paniek. Ik dacht, oh my god, yes. En, ja. En toen van het een kwam het ander. Oké. Ja. En hoe lang zijn jullie nu al samen? We gaan nu richting de 3 jaar. Okay. Even helemaal terug naar het begin. Kan je mij vertellen hoe je voor het eerst in aanraking bent gekomen met muziek en content maken en eigenlijk alles erop en eraan? Eigenlijk vanaf het moment dat ik al heel klein was. Dat ik echt in mijn prinsessenjurk aan het rondrennen was door de woonkamer. Zeg maar zo, op die manier. En dat ik toen eigenlijk altijd al een soort van mensen aan het entertainen was als ze op bezoek kwamen. Of dat ik dan bijvoorbeeld gekke dingen ging doen. Of een beetje, snap je, een beetje showtje geven, ja, ja. Toen ik wat jonger was, heb ik veel gedaan hoor, ook met muziek. Ik heb viool gespeeld, ik heb gitaar gespeeld, ik heb altijd zanglessen gehad, jarenlang. En op een gegeven moment, toen begon ik natuurlijk met YouTube. Ja. En toen heb ik dat soort dingen eigenlijk allemaal een beetje gelaten. Omdat ik het toen heel erg druk kreeg met, ja, video's maken. Ja. Dus toen dacht ik van, weet je, ik wil eigenlijk wel echt weer wat doen met de muziek. En toen had ik dus een berichtje naar Bissy gestuurd. En toen kwam eigenlijk van het een het ander. En toen had hij mij daar eigenlijk verder soort van in begeleid. En dat ging meteen viraal als ik het goed had. Ja, dat is toch echt bizar eigenlijk. Dat wie had dat nou... Het nummer heette Op Mijn Money, als ik het goed heb, toch? Ja. Je zegt dat Bizzy jou eigenlijk had in begeleid. Ik moet zeggen, ik ken het hele verhaal niet. Maar jullie zijn op een gegeven moment volgens mij op een niet zo leuke manier uit elkaar gegaan. Kan je wat vertellen over hoe dat was met hem? Ja, ik was natuurlijk heel erg jong. En dan wil je ook gewoon een beetje genieten van je leven. En genieten van je successen. En daar botst het eigenlijk een beetje. Maar ik was wel heel erg blij. En nu ik ouder ben, kijk ik daar ook wel echt op een mooie manier terug. Ja, verder ben ik wel echt blij met alle keuzes die ik heb gemaakt in mijn leven. En ik heb daar ook geen spijt van dat toen kapot is gegaan of zo. Want toen ben ik natuurlijk naar Spek gegaan. En ja, toen heb ik mezelf echt een soort van helemaal kunnen ontdekken. Van oké, wat wil ik? Wat vind ik tof? Wat, weet je, dus... Ik denk echt met alle keuzes die ik heb gemaakt binnen mijn carrière. Ik sta daar gewoon nog steeds achter. En ook met zeg maar de video's maken en zo, wat je vroeger deed met Armo en dat soort mensen. Anders had ik hier niet gezeten, ja, toch? Nee, dan ben je dus, nog steeds zeggen van dat is eigenlijk waar het begin is, dat moet ik respecteren. Dat sowieso. En wat dat betreft heb je het goed voor elkaar. Ja, toch? Ja, je haar zit goed. Zeker, ja. Dat voor mij alleen wat minder. Nee, maar dat gaat zo goed komen. Dat gaat geregeld worden. Wat gaan ze doen met me? Ja, je krijgt volgens mij een speciale behandeling voor haargroei. Dus ja, ik ben benieuwd. Ros is daar wel echt heel erg goed in, hoor. Ja, we gaan het meemaken. Voor de mensen die het nog niet hadden gezien, ik ben kaal, maar er komt vandaag verandering in. Hij stelt zich sowieso aan, maar hij is niet kaal. Hij heeft hier alleen wat kleine dingetjes, maar je bent niet kaal. Hey, niet inzoomen, bro. Je gaat te ver, man. Kat. Zit er nog mijn baby in de late night. Laat me je verwennen, baby, take flight.
skinny dippen in die pizza. Wordt het een beetje wat, mevrouw? Ja, zeker weten. Bij jou gaat het wel heel snel. Is het wat, Robin? Yes. Vind je wel eigenlijk al van het begin een hele interessante artiest, want je bent een van de grootste geworden. Maar toch heb je ook heel veel kritiek en haat altijd gekregen. Hoe ga je daarmee om? Ja, klopt. Ik weet het niet eigenlijk. Ik heb me er nooit zoveel van aangetrokken. Vervelende opmerkingen onder foto's, die doen jou eigenlijk gewoon niet zoveel. Want als ik dat voor mezelf zou zien, zou ik dan wel denken van, ja, zou ik wel onzeker van worden. Ja, nou ja, ik heb er wel een periode gehad dat ik het niet leuk vond. Mm-hmm. Weet je, toen ik zwanger was bijvoorbeeld, toen ik net moeder werd. Maar weet je, nu heb ik me er gewoon weer even overheen gezet. En weet je, je moet je natuurlijk ook wel gewoon realiseren dat negatieve comments ook gewoon, mm-hmm. weet je, dat is ook gewoon een toevoeging voor hetgeen wat je doet. Money and Shine dus. Op een gegeven moment in je leven is dat in overvloed gekomen. Hoe ben je daarmee omgegaan? Want ik kan me voorstellen dat het best moeilijk is om opeens zoveel geld te hebben en opeens alle ogen op je gericht. Daar moet je wel echt aan wennen. En ik denk ook echt dat je goede begeleiding moet hebben ook op zo'n moment. En ik ga niet zeggen dat ik die begeleiding niet had, maar ik had misschien wel wat meer begeleiding kunnen gebruiken, weet je. Want dan kan je gewoon veel beter over alles nadenken. Is het leven wat je nu leidt, wat je nu weer gaat leiden, de shows geven, Berk en Boos muziek, echt een artiest... Is dat een leven wat je voor de rest van je leven wil leiden? Of zeg je van, over 5 jaar is het wel klaar? Nee, ik vind het wel echt heel leuk. Dus ik hoop niet dat dat over 5 jaar klaar is. Nee, ik vind het echt leuk om te doen. Ja? Dus, ja, wat vind je het leukst om te doen dan? Ik denk toch wel echt optreden. Ja, okay. Ja, dat vind ik echt leuk. Ja. Jouw doelgroep, jouw fanbase? Ja, dat is wel grappig eigenlijk, want toen ik net... ontplofte, was dat echt 16 plus. En 18 plus was dan ook wel een beetje mijn doelgroep. Maar die vonden me dan net niet tof of zo. Want ik was een beetje van hun leeftijd en die dingen. Maar wat je nu merkt is natuurlijk... Ja, er zijn wat jaren voorbij gegaan. Dus nu is mijn doelgroep super groot. Ook door alles wat ik heb gedaan. Ook op basis van reality vlog. Maar in de muziek is het nu echt... ik denk wel 12 tot... 25. Okay. Dus dat is wel echt een hele grote doelgroep. Dus ik sta ook soms op 12 plus feesten. Dan sta ik weer op een 16 plus. Yeah. Dan sta ik weer op 18 plus. Dus het is heel verschillend. Maar dat maakt het dus ook extra leuk. Omdat je dan iedereen gewoon een soort van kan zien. Ik ben heel erg benieuwd. Ik wil graag dus een keer mee. En dan zal ik het wel zien. En ik denk dat je na je transformatie nog meer shows gaat krijgen. En we gaan het meemaken wat de nieuwe muziek gaat doen. Ja, we gaan het meemaken. Ik ben benieuwd. In ieder geval wil ik je heel erg bedanken voor vandaag. Ik hoop dat mijn haar een beetje gaat uitgroeien. Ja, ik denk het wel. Ja, het moet goed zijn, toch? Dus, en anders moet je gewoon even elke week komen. Dat fixen we dan wel. Ik hoop dat tegen de tijd dat ik met je meega, dat ik dan een bos krullen heb, net zoals je vriend. Nou ja, daar gaan we voor, toch? We gaan het zien. Hartstikke bedankt. Yes, jij ook. Misschien koop ik wel een Bentley. Misschien koop ik wel een Honda.